Ik ben hier in het hart van Dokkum, waar over een jaar hier alweer de 11e editie van de Admiraliteitsdagen zal plakvinden. Tolve Ilien wie het een idee van een groep ondernemers om eigenlijk een leuk feestje te organiseren. En tolve jaar later is dat de Admiraliteitsdagen die sap bekend binnen onder alle meesten in Dokkum en omkrieten. En ook wij zijn benieuwd wie dit hier bij de haatact zal worden. Hij is zojuist onze sponsoren op de hichte stelt en we zijn er hartstikke blij mee. En wij maken in september de Fina Michelle welkom hier in Dokkum. De Fina Michelle is hier al eerder geweest in 2019. Toen stond ze op de markt. Het is een prachtige optreden, jong. En we hebben als muziekcommissie weer heel erg nagedacht van wat is nou leuk voor deze editie. En toen kwamen we toch wel unaniem weer op de Fina Michelle, maar dan op het hoofdpodium. De organisatie van de Admiraliteitsdagen breidde Feline hier uit met een tredde podium. En binnen dan ik zeer tevreden. Dit hier wordt de editie eigenlijk wel een beetje hetzelfde als 22. We hebben 3 area's op de Siel, de Markt en op de Korenmarkt. We hebben van vorig jaar geleerd dat dat een succes west had. En binnen de bebalwerken zal dat plakvinden. Net sindssteende die 3 podia is het voor de organisatie een uitdaging om de drukte te verspreiden. De area rondom de derde podium, dus de Korenmarkt, om die nog aantrekkelijker te maken. En dan denken wij erom om bijvoorbeeld op de meetjes, rond Noordersfjouwen, de Sneurs, om daar al een heel mooi programma deel te zetten. Zodat de mensen jeder de stad komen en ik blijven. En dan moet de muziek, horeca en activiteiten heel goed op elkaar spelen. Maar daar hebben we zeker vertrouwen in.